Yo, mensen, Groen van DNPNL, met vandaag een nieuwe video voor jullie. En vandaag heb ik een serieuze noot. Zoals jullie weten is het de laatste tijd allemaal kinderarbeid op YouTube. Ook onder mijn eigen video's zijn er meerdere comments die zeggen van ja, dit is kinderarbeid, dat is kinderarbeid, dit is kinderarbeid. Daar ben ik helemaal klaar mee. Kinderarbeid, mensen, het is gewoon geen grap en niet leuk. Dus we moeten er geen grap meer over maken. Nou heb ik besloten om vanaf nu nooit meer ook maar een klein risico te nemen dat ik kinderarbeid of kinderuitbuiting of iets in die richting in mijn video's implementeer. Dus wat ik heb gedaan is opgezocht wat is de grootste kleuter. En zoals je kan zien, wat is de grootste kleuter? Ja, ik dacht al dat het Milo was, maar het was blijkbaar niet Milo. Het is namelijk Karan Singh, de langste vijfjarige van 1,73 meter. Karan was al opvallend lang toen hij geboren werd. Hij was toen al meer dan 60 centimeter lang en woog 7 kilo. Wat een vuile teringdikzak. Dat staat er trouwens niet bij. Maar ik wil in ieder geval geen risico nemen. En daarom heb ik het allerlangste team uit FIFA 19 voor jullie gebouwd. En dit zijn dus 100% geen kinderen. Dus 100% is er in deze video geen kinderarbeid. Ik ben ouder dan 18. Dus dit is kindvriendelijk. Geen zorgen. Dit is een perfecte video. Het perfecte voorbeeld van hoe het wel moet. Doe zeker een duimpje op deze video als je het leuk vindt. 4000 likes zou helemaal top zijn. Au. En abonneer op mijn kanaal, kan hier beneden. Abonneer even en druk op dat belletje, hashtag teambelletje. En laat jouw mening achter over kinderarbeid. En ik wil goede meningen zien. Dus niet van kinderarbeid is dan bestaan. Dat soort dingen, weet je wel. Dat slaat nergens op. Gewoon goede, gefundeerde meningen. En dan ga ik ze lezen. En de best gefundeerde mening over kinderarbeid, die krijgt 20 euro te goed. Dus zet je Instagram naam erbij. En mensen, volg je mij nog niet op Instagram. Want als je Instagram naam erbij zit en ik denk van, oh, die heeft gewonnen, ik ga naar Instagram, maar je volgt me niet. Lul, doei. Volg mijn Instagram. Mijn Instagram is Koen. Oké, let's go. Laten we beginnen met het team. We beginnen met de spitsen. En de spitsen zijn 2 meter 1 en... Ah, kut. Ah, kut is niet kindvriendelijk. Onze spitsen zijn Christensen. En natuurlijk Heater fucking Crouch. Allebei 2 meter 1. Kinderarbeid zeker niet. Onze linksmid, dit vind ik echt ongekend. Deze man is een linksmid. Hij komt uit hetzelfde team als die Christensen als die spit. Hij is 2 meter 3 en een linksmid. Hoe kan dat? Hij is teringtraag. Hij kan gewoon helemaal niks. Behalve dat hij een beetje fysiek is. Hij heeft 88 strength. En voor de rest kan hij gewoon helemaal niks. Dan zijn we Okusun. Hoe kunnen Denen zo lang zijn? Ik dacht dat Nederlands was heel lang waren. Dan hebben we Ikedi, 1,98 meter. Ikedi, ja, die speelt bij ook in Noorwegen. Weet je verder waar wij mee maken? Deze spelen allemaal in Denemarken. Maar toch weer Scandinavië. Blijkbaar Scandinavië is iedereen gewoon tering lang. Dan hebben we Van Aken, een Belg. 4-star skills, 5-star weakfoot, 1,95 meter. Mijn ster speler van dit team. Als linksback hebben we laag work rate. Je gaat helemaal goed komen. Ik ga hier een potje mee spelen. Je gaat helemaal goed komen. Ik voel het gewoon. En Casey, 2,04 meter. Casey is heel jong. Maar hij is wel 18, mensen. Hij is al 18. Ja. Geen zorgen. Geen kinderarbeid op dit kanaal. Geen zorgen. Dan hebben we Vukoti. 2 meter 2. Ook nog aardig jong. 23. Ook niet verkeerd. Maar dat mag allemaal. Dan zijn we Schurberg. Weer een Scandinavier. Een Scandi. En op goal hebben we... Holy shit. Deze man is lang. Echt niet normaal. Echt holy shit. Hij is 2 meter 5. Echt langste speler. Ongekend. Echt holy shit. Echt niet normaal. Echt holy moly. Echt ongekend. Dit is al een team. We hebben gewoon 48 chemistry. Wat gewoon best goed is. Met name dit driehoekje vind ik echt opvallend lang. En deze man blijft me verbazen. 2 meter 3 linksmid. Ik ben echt benieuwd hoe lang het eruit ziet in het spel zelf. Ja, we gaan een online single match spelen. Volgens mij mijn eerste van het jaar. Hij maakt helemaal niks uit. Oh, we zijn tegen een team. Oh, een Iers team. Oh, wauw. Mensen, ik heb een paar weken achter elkaar geen weekend league meer gedaan. Nee, het kut is, ik wil dus weer weekend league spelen. Want ik heb gewoon weer zin om FIFA te spelen op een of andere manier. Maar ik kan dit weekend dus weer niet spelen. Want mensen, zaterdag zijn de FIFA World. Waar we gaan verliezen van Pasen. Yes. Nu al zin in. Die week erna, 100%, ik ga weer weekend league spelen. En ik ga dan Elite 2 aan. Dat is nog steeds mijn doel. Het lekt een beetje. Oh, Quist. Goed hoor, goed hoor, goed. Door Quist, tuurlijk. Tikke door Christensen. Ja, die hebben volle chemistry. Oeh, hele slechte bal van Peter Crouch. Door Crouch. Crouch, goed teruggehaald, jongen. Crouch, fucking hell. Heb je trouwens die meme gezien, mensen? Die was echt leuk. Er was zo'n meme. Crouch is naar zo'n club gegaan. Waar speelt hij nu? Bij een of andere kutclub of zo. En toen ging hij uitspelen naar een andere club. En toen hadden ze op een brug, echt waar hij fucking hoog was, hadden ze zo'n bordje gehangen met Mind Your Head, Crouchy. Of zoiets. Maar wat echt grappig. Echt een zwaar hard gelach. Ben je nou op zoek naar meer leuke van die dingen? Volg me dan op Instagram. Koen. Lekker lachen. Lekker leuk. Lekker genieten. Dit is kut, zeg. What the fuck? Ik vind dit een beetje een akker. Oké dan. Nou. Leuk. Dit was de video. Dank je voor het... Nou, ga het gewoon rustig nog een keer proberen. En hopelijk lukt het dan wel. Oeh, dat klonk wel een beetje als een kind. Sorry, mensen. Dit was niet de bedoeling. Dat was echt oprecht niet de bedoeling. Oké, dit is mijn tegenstanders team. Oh, mijn god. Ben je serieus? Hey, is die St. Patrick's Cupper of zo? Nee, echt leuk. Nee, leuk. Tief even op, jongen. Kom, ik met mijn eigen pauper goal. Waar slaat het nou weer op, jongen? Dit is voor matchmaking, man. Ik heb 1 gouden speler, jongen. Jongen. Hey, jongen, ik word hier helemaal niet goed van. Joe Ellington. Hij heeft wel een mooie naam, vind ik. Oeh. Oh, als hij erin was gegaan, had ik mijn hoofd kapot geslagen tegen de muur. Oh, no. Komt hij weer? Nog een corner, uitstekend. Nou, laten we maar even hierheen lopen. Dan kunnen we even wegkoppen de bal. Ja, tuurlijk. Ja. Oh, even daar. Oké. Hoe de fuck heeft hij trouwens een corner gescoord? Mijn hele team is gemiddeld 2,05 meter. Jezus!
Dat ik wel naar binnen zou gaan. Op. Nou, ja, goed. Oh, ja, tuurlijk. Oh, weer paal. Oké. Okay. Ah, ik sta niet onder druk, dus dat is mooi. Ik ben duidelijk de bovenliggende partij. Oh, dit is goed. Dit is goed. Ja, ja, ja. Quist. Quist. Geef die voorzet maar, jongen. Ah, oh, jammer. Dat was zeker een goal geweest. Corner, corner, corner. Ja, ja, ja. Ja, ik kan alvast gaan juichen. Boom. Tuurlijk, tuurlijk. Gewoon een corner goal. Let's go. Oh, even zusje. Even zusje. Ah, kan niet meer. Oh, jawel, jawel. Oh, lekker. Hans van Aken, onze topspeler. Ik ben zo ongelooflijk trots op dit team. Dit is zo'n prachtige teamprestatie. Kut, kut. Ah, goed. Buitenspel, scheid. Geen buitenspel, oké. Ah, lekker. Ik liep zo naar die kant en mijn keeper loopt gewoon automatisch terug om dan de bal alsnog in te laten gaan. Knap. Wel knap hoor, dat je met hem kan scoren. Oh, Christensen. Oh, wat doe ik? Wat doe ik? Wat doe ik? Ik schiet hem binnen. Nee, nee, nee. Yes, tuurlijk! Tuurlijk! Daar zijn we dan. Ja. Oh, kleine zus, tuurlijk. Want daar ga je. Hoppa, Okusun. Zelfde spelers zien er zo erg uit als deze man. Hij is kaal. Lijkt me hier Milo, what the fuck. Oké, mensen, staat 2-2. Goed gekiept van zijn keeper. Ja, karma. Voor het gebruik van kinderen in je team, Zola. Nee, nee, hou op, hou op, hou op. Alleen nog maar gescoord met die drie goede spelers, hè. Alleen nog maar. Ongekend. Dat mensen gewoon winnen op FUT boven hun morele waarde laten stijgen. Dat is ongekend. Gaat hij weer geven op zijn Zola? Oh, gaat hij hem schieten. Lekker. Keeper, heeft hij hem? Oh mijn god, wat een kneus. Zo bijna dwars voor midden die bal. Het is echt ongekend, maar het is echt knap van hem wel. Het is echt knap. Joe Ellington. Maar andere kant, spel verleggen. Goed, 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 goed. Oh mijn fucking god. Hoe neem je zo'n bal aan? Dat kan toch niet? Oh. Dit is echt triest. Ja, Hans van Aken. Oh, oké dan. Oké, Hans. Tuurlijk. Oh, dit is matig zeg. Oh. Oh, dat was een wereldgoal geweest. Mensen, ik wil jullie bedanken voor het kijken naar deze video. Vond je deze video leuk? Zeker een duimpje omhoog. Ik ga wat meer uploaden, want mijn tentamenweek is voorbij op de universiteit. Ja, ik doe nog steeds universiteit. Het is ongelooflijk. Ik hoop deze video leuk vinden. Duimpje omhoog. Wil je meer van zien? Dan kan klik hier of hier. Wil je me abonneren? Dan kan ook klik hier. Join team belletje. Dan zie ik je bij de volgende video. Like je wel weer de volgende keer. Ik zeg doei. Later.